Een opmerkelijke carrière-switch van Winnie Toren. Na jarenlang de rechterhand te hebben van burgemeester Jeroen Gebben in de rol van adviseur openbare water en veiligheid, had Toren het besluit nam om een horecazaak te starten in Burgum. Dat docht ze together met haar dochter en uiteindelijk zocht de Toren daar net lang hoe na te denken. Dat had ermee te maken dat ik het al jaren doe. En eigenlijk, ja, dat klinkt misschien heel flauw, maar op een gegeven moment is die verwarde persoon en die drugsdealer en hennepkwekerij en zo, dat het wordt gewoon. Dus het doet eigenlijk best een soort verhaaltje ontdraaien en dat wordt saai. De droom om haar gezin een eigen zaak te beginnen had altijd al bij Toren in haar hart liggen. Wie koffie en meer verwenst haar klanten bij zelfmakkerbroodjes, een verskaat aan koffie en verrukkelijk gebak. De gerre maar haar band dit ze klaar om elke een te betjenen. Hoe is die koffie trouwens? Ja, lekker. Alsjeblieft. Hast er wat in? Hele pannen die beschikbaar waren, gewoon best wel prijzen. En dat vonden we dan ook jammer. En op een gegeven moment, vlak voor de zomervakantie, kwam op Facebook voorbij dat Anke de zaak graag in je zocht om de zaak over te nemen. Nou, toen hebben we eigenlijk binnen 48 uur besloten om het te doen met snel. Als het om Winnie leidt, bood koffie en meer de komende jaren in de familie. Een veromkeer naar Jeroen Gebben liep het net zo gauw op het menu te staan. Hij vond het jammer dat ik voortging, maar hij begreep het wel. En daarom had er excitie in mij van Winnie mag ik het lintje terugknippen. Nou, ik zei dan maar stootlintje terugknippen. Dus ik ging een grote loper en ik ging zo'n breed lint halen. Dus hij had het lintje terugknipt.